Çay, sushi, hayranım. Hoppa! Hallo, hoe is het bij jou? Hoe is het bij jou? Is is alles goed. En bij jou stroomt het in jouw bloed. Hoe is het bij jou? Yo. Hoe is het bij jou? Hoe is het bij jou? Stroomt naar je bloed. Op de bakkerij in de hoed. In een heel goed. Vol met bloed. In een flesje waar een bootje. Kano. Alweer de kano. Red, mooi fiets. Zilveren pedals. En dus ook en nu gaan we naar mijn assistente Wesseldertje van weer. Wessel, vertel, hoe oud ben je? Ik ben nog een hier. En ik ben vier.